Ik was degene die doorzette om te trouwen. Want ik vond, als je met iemand ging, dan trouwde je. Er was maar één oplossing. Je ging niet met een meisje uit als vriendin. Je trouwde. En we hadden het vastgesteld op 4 september zouden we trouwen. De oorlog kwam op 5 mei. En toen werkte ik niet meer als verpleger. Want ze zei, als we ooit gaan trouwen, dan moet je terug naar je vak. En mijn vak, zegt ze, in je vak kun je wat verdienen. Hier verdien je nooit wat. Daar kunnen we niet van leven. En ze had gelijk. Dus ik heb mijn ontslag genomen. Ik ben naar Max Gans gegaan. Max Gans, onderhand was Isaac Gans, de stichter van de Joodse Invaliden, was gestorven. En zijn oudste zoon kwam in zijn plaats, die werd directeur. En die zei ik heb besloten om weer naar mijn eigen vak terug te gaan. Daar zie ik meer toekomst in. Zegt hij, als je doet, heb je gelijk, jongen. Ga je gang. Weet je iemand betrouwbaar om te komen in jouw plaats? Zei ik, ja, mijn oudste broer. Die was toen ook tussen baantjes in. Hij was niet zo betrouwbaar. Hij was heel wisselvallig. Mijn oudste broer die nam mijn plaats in daar als verpleger. Maar ik bleef trouw komen. Want de patiënten, dat was familie van me geworden. Je houdt enorm van die mensen. Ze hebben je zo nodig. Als ze pijn hebben, heb je ook pijn.